Boukje Wietsma hoeft geen verdere introductie, want zat de efterflap van haar nieuwste bundel Witlicht onjouwd, is ja al 45 jaar actief in de Friese literatuur. Net verder vertellen, maar ik ga amper werk van haar lezen, dat dit wie een goede aanleiding om je wat meer in haar werk te verdiepen. Witlicht is een kreesverzwaardige bundel zonder verdere opsmuk. In totaal 30 gedichten, verdeeld in 4 schriften, dat het eerste nammelees van is. De efterflap leidt aan de lezer uit wat Witlicht nou eens betjut, en bij wijze van inleiding hoe ik dat aan jou voorlezen. Witlicht, een zuiver en innerlijk licht. Wit op zijn helderst, daar waar het alles begint en eindig is. Daartussen is leven, is tijd. In deze ruimte beleeft elk mensje zijn eigen avontuur. Ommers, in het witte licht rennen alle kleuren van het leven geer. Soms valt alles te plak. Alles wat is, alles wat wie. Een ogenblik alteerst kreeg het alles een diepere betjutting. Nou, jou het, dat ontjet dus heel wat. Maar let ons nou in de bundel doeken en dat doen we, liek als wenst, maar het openingsvers. De val. Wat wie verlet die net, best onderdeel van dingen die het vergingen. Die eeg filter het zinnenlicht, valst zonder het te weten troch een reeg van tijd. Skrikst als een vogeltje die venster vlucht. Saliter op die haan, de eigen wied, witlicht, een huivering. Het verstrikken van de tijd en het daarmee net vatten kom vergingen en verval. De deeën schimmert er duidelijk in terug. Vanzelfs dat binnen al je zaken dat geen dichter net hoe dichtert, dus dat is maar Wietsma net oors. Daar komt nog eens dat zonder het te weten bij. Er is, maar horen we, een soort ziekje in de bundel, naar zaken dat geen mensje weet van had. Ik wil maar zeggen, het vers is een openingsvers puur zang, maar het zo mooi inkijkje jouwt naar wat de lezer van de bundel verwachten kan. Daar je het vanzelfs ook te bekje bij. Er komen zodoende een soort oordenkens in de bundel voor, oordenkens aan haar bennetijd. Het is als eide de dichteresse haar leven oer. Wost voort. Daar leidt de pleets, trouwe wachter tussen de dwarpen. Het loon verhoor starig in een kele vlier van grien. De boer, hier waardert troch het sliek, hetzelfde tempo als het vee. Zo nou en dan een klapke op een koenkont. Sirene, kop, vadel, in een eindeloze stage als naar een iepen graaf. Op het zuterige dwarpsterras jaast Griekse volksmuziek, maar nimmer doen ze het. Stil wachtjen is het weer op wat neer komen zal. De onrijst jagen troch die leer, wust wild, oedweelsk, wilder als eer. Vluchts troch de stritten mij die kop vol fantasie, roffelest mij varken op de bodden, stamst mij die hakken op de houten vlier. Het is nog net te laat, worst voort, worst vrij, liefst wit hoe vier. Ik moet je beseffen dat ik soms de gedichten wel wat opzommerig vond. Er wordt eens wat te min aan de lezer oerlitten. Daarbij bekroop me het gevoel dat de efterflap, zoals ik dat aan het begin van dit videobesprek voorlezen ha, exemplarisch is voor de hele bundel. Er worden namelijk grote woorden gebruikt en hier en daar is het wel heel uitlezerig. Kwad zijn, hier dan mij wel wat lietser en wel wat scherper mocht. Hier en daar een cliché minder. In dezelfde story als dat ik mij dit video bespreek dwaande wie lees ik de nieuwste bundel van dichter des vaderlands Lieke Marsman, namelijk In mijn mand. En bij wijze van uitzondering wil ik daaruit het gedicht Meditatie lezen. En waarom wat ik dat wil, dat lees ik haast wel uit. Meditatie. Ik sluit mijn ogen en stel me de dag voor waarop ik 65 word. En alleen nog maar ongeëngageerde natuurpoëzie schrijf. Van alles losgezongen en na een lange periode van overwegend cynische maatschappijkritiek
waarin ik schold op de burgerlijkheid van golfkarretjes buiten de context van golfbanen of van golfbanen binnen de context van recreatie als einddoel van de procreatie. Onder een hemel die steeds vaker flonkert in de droomvideo's van het familiealbum stel ik het mij voor. Eindelijk in de voortuin met een libelle. Eindelijk met een libelle in een gedicht. Nou had ik net een libelle in de bondel Wiet Ljocht voor, maar ik miste toch wel wat een zekere, sisse schrijft, urgentie. Het wie me toch wel wat te bereizen, wat te oerekkerig. Maar laat dus daar net te lang bij stilstaan, want ik wil nog een laatste ding oorsnijden dat ik een soort niegeton hier. En dat is de cohesie of oerlaap of eenheid in het werk van Boukje Witsma. Het lijkt er namelijk op dat in de naaste bondel zij een soort van variatieskreun had op jerdere gedichten van haar. Ommers, een bekend gedicht dat ik in de spiegel stiert is Heegsimmer. In Wiet Ljocht stiert een vers met als titel Heegsimmer, dus met een spaasje ertussen. Al docht inhoudelijk het jeder voorlezing gedicht worst voort om Heegsimmer uit die orenbondel tinken. Verder komen titels als Verlies en Moerting ook in de nieuwe bondel voor. Soms hoekt ik net te verwonderen met zo'n grote oeuvre dat gewoon titels dubbel binnen. Maar een bespreker zocht er graag geen tafel in verzels. Het jouwt hoe dan ook in alle gevallen een invalshoeken om zo meer van het werk van Witsma te ontdekken. En te ontdekken valt ik er nog aan het werk van Boukje Witsma. Ook al ben ik dan net super lyrisch over haar naaste bondel Wiet Ljocht. Die trouwens uitkomen is bij de AVOEK, dat ik echt nog net neemt. Want wat is hem van het gedicht Vlecht dat ik bewijzen van afsluiting nou voorlezen wil. Vlecht. Er is een vogel in mijn oudste dromen. Ik herken hem in de vjetten om zijn vlecht. Zijn lood is mij vertrouwd. Onwis en wild van libbesangst jaar ik zijn wjokken slaan. Ik zag hem vleen met de eigen ticht, mijn jonge vogel. Soms strikt er treeslijk op mijn schouder del, ien tel. Ik streekje hem en viel zijn fjaren trillend in mijn wang. Sabang. Jood leidt er brutsen in mijn haan, want heine koe ik hem net. Hij sjocht me aan. Ik streekje hem op nij, hij neemt me mee.